Ja, jij bent Lasser hier. Wat is precies jouw taak in het geheel? Constructie vastlassen en constructie maken. Dus jij zorgt eigenlijk dat de wagen in elkaar blijft staan tijdens de optocht? Ja, kun je doen hoe je het is. En ja, wat is daar nou echt het belangrijkste van? Dat alles goed stevig is, dat alles lekker aan elkaar blijft hangen. En ja, het moet wel goed blijven zitten natuurlijk, maar ja, het is gewoon echt goed constructiewerk eigenlijk. En jullie hebben best wel een wagen waar dit jaar best veel gelast moet worden, denk ik, met heel veel lijsten. Ja. Ja, hebben jullie daar ook een probleem mee dat jullie te weinig mensen hebben die daar kunnen? Of nou, valt dat mee? Een clubje van 4-5 stukje lasten. Dus dat is allemaal goed. Genoeg mensen om te lassen. Wij horen hier in Zundert regelmatig over Corsacors. Ja. Wat is het precies? Ik denk een gevoel van binnen. Wij wonen nu hier een aantal jaren in Zundert. En zodra eigenlijk de maquettefeesten getoond zijn, hè, de aardbeienfeest eigenlijk, ja, dan begint het te kriebelen. En dan, dan houdt het eigenlijk niet meer op. Je zet er alles voor opzij en het is het mooiste evenement van Zundert, denk ik. Ja. En ja, waar merk je aan dat de Corsacors heerst hier in Zundert? Je laat alles voor vallen. Iedereen doet mee. Alles kan, niks moet. Dat is eigenlijk, als je naar het bedrijfsleven gaat, dan moet voor wat hoort wat. Maar dat is met het Corso absoluut helemaal niet. Het is één hele grote familie. Je eet met elkaar, je drinkt met elkaar, je lacht met elkaar, je huilt met elkaar, je feest met elkaar. Dus ja, dit is één grote happening. Wat betekent Corsacors voor jou? Dat ben ik dan met z'n allen samen een wagen bouwen en dat is gewoon een gezelligheid en al bij elkaar denk ik.